Dit is Simmer in Friesland en Joet zijn we in de Stellingwerven in het dorp Noordwoorden. En Noordwoorden, dat kennen we vanwege politica Jeltje van Nieuwenhoven, maar vooral vanwege de rotan-industrie. Noordwoorden, ik ben super blij dat ik je dorp bezoeken mag. Noordwoorden is landelijk bekend geworden vanwege de rotan-industrie. Werkelijk alles hier in het dorp draait om rotan. En hier in het oude gebouw van de Rietvlechtskwallen zit het Nationaal Vlechtmuseum. Martin, in de hoogtijdagen, hoeveel mensen in het dorp waren toen betrokken bij de rotan-industrie? Hoogtijdagen, dan denk ik aan begin 60 jaren. Toen stonden er bij de Kamer van Koophandel meer dan 60 rotanondernemingen te boek. Ik denk dat toch minstens de helft van het dorp helemaal afhankelijk was van de rotanindustrie. Is het eigenlijk moeilijk, dat vlechten? Kunt u het zelf? Nee, ik kan het zelf niet. Ik heb ook daar nooit in gezeten. Ik ben wel geboren en getogen in Noordwolde, maar in de rotanfabriek heb ik nooit gezeten. Het is niet voor niks dat je 3 jaar lang naar de Rietvlechtsschool moest om het vak goed onder de knie te krijgen. Er is nu een school in Duitsland waar je het nog steeds kunt leren. En daar heeft een dame hier uit de omgeving 4 jaar op school gezeten om het volledig onder de knie te krijgen. Dus het is best wel pittig. Dan is het toch best wel pittig, ja. Martin, dit is misschien wel de meest beroemde stoel bij jullie in het museum. Ik denk het wel, dat vindt het publiek ook altijd heel leuk. De stoel van Rick Velderhof, waar die 110 televisieuitzendingen meegemaakt heeft, ontworpen door Jan de Bouvrie en hier bij Rohé gevlochten. Normaal mag je in een museumstoel niet zitten bij ons, maar ik wil vandaag voor jou een uitzondering maken. Ja, mag vooruit. Ik er even op gaan zitten? Kijk eens. Hij is wel een beetje beschadigd, Martin. Ja, hij staat altijd boven op de auto tijdens het transport en ik denk dat hij een keer van de auto gedonderd is. Maar goed, dat mag de pret niet drukken. Hij zit wel lekker. Dat dacht ik. Nou, ik merk dat jij belangstelling hebt voor bijzondere stoelen. Jazeker. Dan moet je toch eens even hier kijken. Hier hebben we een prachtige knopstoel in Noordwolde gemaakt. En daar zat in 1967 Phil Bloem, het beroemde fotomodel, naakt in op de Nederlandse televisie. De eerste naakte vrouw op tv, dat heeft de VPRO honderden leden gekost, want dat doe je toch niet. Maar was het een mooie vrouw? Het was ook een prachtige mooie vrouw in een prachtige mooie stoel. Wat wil je nog meer? Poedeltje naakt. Poedeltje naakt. Martin, ik durf het bijna niet te vragen. Maar mag ik hier ook dan even op gaan zitten? Ja, daar vraag je wat. Ja, dan zul je even uit de kleren moeten, denk ik. Dan pas ik. Feeling blue without you. Give me one more chance, give me one more dance. I'm feeling blue without you. Tell me who am I? Vroeger hadden mijn ouders hier een rotanbedrijf. Er werden rotan- en meubelen hier gefabriceerd. Er stond Noordwolde bekend om vroeger. De rotan werd wat minder in Nederland, de productie. En toen lag er een weiland omheen. Dus had mijn schoonvader bedacht van we kunnen wel een camping beginnen. Rotan is echt handenarbeid en gewoon werken. En ja, dit is meer met mensen omgaan, maar is wel heel leuk om te doen. Iedereen kan hier zichzelf zijn. Het is een heel gemoedelijke sfeer hebben we hier op de camping. Pak even de politieagent eerst. Die moet bij de motor staan weer. We hadden de 2 van iemand overgenomen, zo begin je. En dan zeiden we gaan een elftal maken. Hey? Want we zijn even gek van de voetbal. Dan komen de kleinkinderen allemaal, want ja, er staan allemaal poppen in de tuin. Maar dan moet het wel droog zijn. Want je pokken weer en poppen weer. Nou, het was van de week poppen weer. En nu poppen weer? Nou, het is poppen weer, dus we hebben nou geluk. Een gekleurde. Die hoort er ook bij, hè? Allemaal zijn het kinderen. Maakt niet uit wat voor kleur ze hebben. Nou, we zullen weer eens even wat halen. Ja, we hebben in Curaçao zijn we geweest en hadden ze die bloesjes in de aanbieding, ook voor de pop. Ik zeg, we nemen hetzelfde mee en dan staat het even lekker op de camping, hè.
staan hier onder ronde van wat woorden. En in deze voormalige dokterswenning, daar werd het Roelof Teun Hoen maar zien gezin. En het gaat hier om een wenning, mooie historie. Roelof Teun, Goedemiddag. ja, deze wenning is een voormalige dokterswenning. Waarom kun je dan over vernemen dat het hier echt nog gaat om een voormalige dokterswenning? Nou, deze dokterswoning is in 1933 gebouwd door dokter Verdenius. En die heeft hem echt laten bouwen als woning met huisartsenpraktijk. En je ziet bijvoorbeeld nog een elementen als de telefoon, die vanuit zowel de gang als vanuit de woonkamer bereikbaar was. En dit is nog de originele telefoon die het helaas niet meer doet. Nee, dat doe ik net te vreten, hè? Hij doet het net meer. Hij doet het niet meer. Nee. Ja, want dokter Verdenius ziet ook in het verzet. Ben daar nog elementen van waarom te vinden in deze wenning? Ja. En dan neem ik je wel even mee naar boven. Dan kan ik dat even laten zien. Nou, we staan hier in de slaapkamer van onze 2 kinderen. En hier onder de vloerbedekking heeft eigenlijk een onderduikershol gezeten. En daar kwamen ze in 1962 daarachter, doordat er kortsluiting was. En ze dat niet konden vinden, maar ze wel zagen dat hier een buis naar beneden liep. En toen hebben ze de voormalige vloerbedekking eruit getrokken. En toen bleek dat deze 3 planken, dat die los zitten. En dat hier, en dat was eigenlijk tot 1962 niet bekend. En dat hier door het toeval eigenlijk ontdekt is dat hier 3 onderduikers hebben gezeten. Allemachtig. Tijdens de oorlog. Ja, tijdens de oorlog. En die ben ik nooit ontdekt. Nee, in principe wat bekend is, zijn ze niet ontdekt. Er is een zwarte bladzijde in de oorlog voor Noordwolde en dat is december 1944. En op 29 december is dokter Verdenius opgepakt door de Duitsers, 's ochtends vroeg. En die is naar Krakstaten gebracht in Heerenveen uiteindelijk. En daar heeft hij zich op 4 januari 1945 van het leven beroofd door zijn brillenglas kapot te maken en zijn halsslagader door te snijden. En wat bekend is dat heel waarschijnlijk de avond daarvoor ze wel getipt zijn en dat de naam genoemd is van dokter Verdenius. En dat op diezelfde avond de onderduikers nog weggebracht zijn. En van de boetekont kun je dus echt precies zien waar dit plak is. Ja, want dit is bij de voordeur in de portiek. Dus dit is eigenlijk de ruimte die tussen de portiek zit. En dat is dus precies ongeveer de 80-90 centimeter tussenruimte. Dus op het moment dat Duitsers hier bij de voordeur zouden hebben gestaan, lagen ze daar eigenlijk heel vlak boven. Hij is ongeveer 2 meter bij 2 meter in omvang. Dus we zouden er net in kunnen liggen. En hij is ongeveer een kleine meter hoog. Ja, ik denk een 80 centimeter. Maar dan liggen we wel lepeltje. Nou lig je lepeltje. Ja. Nou, dat is ook wel grappig. Toen het gevonden is, toen hebben ze ook nog een aantal flessen wijn gevonden die leeg waren. Maar er lag ook nog een pakje spelkaarten met pin-up girls, zo staat het in de literatuur. Dus, Ja, je moet toch wat, hè, om de tier terug te brengen. Wat worden? Hieldo, kleer, vaar simmer in Friesland. Morgen, dan tref ik je weer. Dan zorg ik je hem in Kolmenpomp. En dan, dag.